Zeven kleine liefdesliedjes heb ik voor je opgeschreven. In verlangen naar de warmte van je hart en van je lijf. Zeven kleine liefdesliedjes heb ik voor je opgeschreven. Want je komt wat dichterbij als ik liedjes voor je schrijf. Zeven kleine liefdesliedjes heb ik voor je opgeschreven. Zeven kleine liefdesliedjes op een groot wit vel. Mijn verlangen wordt niet minder door die zeven kleine liedjes. Maar het lucht gewoon wat op. Begrijp je wel? Verlangen is natuurlijk niet alleen maar lange nachten, slapeloos en woelend in ellende liggen wachten. Verlangen is natuurlijk niet alleen ondraaglijk lijden, maar verlangen kan ook best een beetje prettig zijn bij tijden. Zwelgen in je eenzaamheid, van ganse harte somber zijn. Genieten van je ongeluk, met overgave zielig zijn. Drijven op je droevigheid, een soort snoepen van een lekkere pijn. De grijze regen op de straat, een neutje van een mooie maat. En een goeie oude zwijmelplaat, met die muziek van het is allemaal voorbij. Het enige wat nog ontbreekt, jij. Ik lach met mijn mond, maar niet met mijn ogen. Ik praat met mijn stem, maar niet met mijn hart. Ik ben in beweging, maar ik blijf onbewogen. Alles is duidelijk, maar ontzettend verward. Want mijn mond wil rusten op jouw vochtige ogen. Mijn stem die wil fluisteren tegen jouw hart. Mijn lichaam dat wil door jou worden bewogen. Het is duidelijk, liefste, ik ben in je verward. De breedte van je mond, die is 5 kussen. En de lengte van je hals schat ik op 9. En bij je borsten kan er net 1 tussen. En verder naar beneden tel ik dan maar niet. Maar als ik daaraan denk... Ik heb hier in mijn handen een hoopje ongeregeld. Dat is dan nog het enige waarmee je bij me bent. Een verdorde roos, een gouden hartje en een schelle. En een brief met een postzegel van 35 cent. De tong in de ring van je lippen. Je weerde me af, maar je dekking was fout. Een stoot onder de gordel in de volgende ronde. Toen ging je neer door een technisch knock-out. Ik weet hoe je was en hoe je zal zijn. Daar ben je oud en daar ben je klein. Een mager klein meisje, hulpeloos bloot. Onduidelijk bezig aan de rand van de sloot. Een mager krom mensje,
met haar hand in de schoot en niet meer zo bezig aan de rand van de dood. Ik weet hoe ik was en hoe ik zal zijn. Daar ben ik oud en daar ben ik klein. Een mager klein baasje aan de rand van de sloot, onduidelijk bezig met een soort van een boot. Een mager krom ventje, niet meer zo groot en niet meer zo bezig aan de rand van de dood. Ik weet hoe we waren en waar we nu zijn, ergens in het midden, hier op de lijn. Zomaar twee mensen, volwassen en groot, verschrikkelijk bezig, van de wal in de sloot. Zomaar twee mensen, volwassen en groot, nog ver van elkaar en nog ver van die dood. Ik weet hoe het is en hoe we nu zijn. Ik weet dat je nu nog niet bij me wilt zijn. Maar denk eens aan later, we zijn niet meer zo groot. En allebei bezig met dat land van de dood. Twee magere mensjes, weer hulpeloos bloot. Maar dan oud en alleen aan de rand. Zullen we straks aan het eind van de lijn proberen om dan maar wel samen te zijn? Want niets lijkt me liefde zo hulpeloos bloot als oud zonder jou aan de rand van de dood. Niets lijkt me liefde zo hulpeloos bloot als oud zonder jou aan de rand van de dood. Niets lijkt me liefde zo hulpeloos bloot. Oud zonder jou aan de rand van de dood. Zeven kleine liefdesliedjes heb ik voor je opgeschreven, in verlangen naar de warmte van je hart en van je lijf. Zeven kleine liefdesliedjes heb ik voor je opgeschreven, want je komt wel dichterbij als ik liedjes voor je schrijf. Zeven kleine liefdesliedjes heb ik voor je opgeschreven, zeven kleine liefdesliedjes op een groot wit vel. Maar wat heb ik aan dat schrijven, mijn verlangen wordt steeds groter. Nou ja, ik heb zeven nieuwe liedjes. Ja, dat wel. Vrienden, je lacht je te barsten. Maar er zijn zulke vriendendingen gaande met het platteland vandaag de dag. De boeren die trekken weg van de boerderijen naar de stad. En de stadsmensen naar het westen die trekken van de stad naar de oude boeren bouwvallen vissen verder. En zo kon het ook gebeuren dat er een levendige handel ontstond in oude boerderijen. Ja, boerenbusiness, dat is vandaag de dag zonnen in de business. There is no business like boerenbusiness. En vlak voor de verkoop van de oude boerderijen verwijderen wij eerst nog het elektrisch licht en de waterleidingsbui. Wij verwijderen ook zorgvuldig de moderne toilet. En wij plaatsen op de opengevallen plek zo'n ouderwetse kakdoos met een houten deur en hart in het midden.
En de deuren van onder niet sluiten, zodat je aan de broek op de schoenen kan zien wie dat erop zit. Ja. Want dat zijn leuke dingen voor de mens. Nu hebben mijn vrouw en ik dat zo garen geslagen, dat verlangen naar het landleven. En we hebben een boerderij gesticht in een jaar compleet nieuw opzet. We waren nog één oude bouwvalbouw. En daar kunnen nog stadse mensen voor een 35 gulden een dag het eenvoudig boerenland leven en daar lijven ondervinden. En dan lag je te barsten. Verdomd als die waar is. Maar kijk, die stadse mensen willen dan voor eerst graag het krieken van de dag meemaken. Nou, daar hebben wij het volgende opgevonden. Gaan mijn vrouw en ik vroeg weg van onze bungalow. Wij sluipen de bouwval binnen. Rammelen daar wat te heen en te weer met melkbussen en melkemmers en zo wat. En daarna gaan wij weer te bed. En voor de laatkomers doen we dat om 10:30 nog weer een keer. Ja. En dat zijn leuke dingen voor de mens. En als ze dan bij ons zijn willen, zo kan ik graag de eieren van onder de kip vandaan halen. Nou, daar hebben wij het volgende op gevonden. Kopen wij die eieren eerst op de supermarkt van de heer A. Heijn. Leggen die zo 8-9 stuks bij elkaar. Douwen daar een kip op. Of een haan, want ze zien het verschil toch niet. Ah, nee. En dat die kip daar mooi op zitten blijft, geven wij die kip Valium dan wel Librium 10. Ja. En dat zijn leuke dingen voor de mens. En dan willen ze ook altijd graag een eenvoudig boeren mestlucht ruiken. En daar hebben we het volgende op gevonden. We hebben een overeenkomst gesloten met de Arwick-fabriek. En die brengen exclusief voor onze boerderij uit spuitbussen in de handel Arwick-strontspray. Ja, dat zijn leuke dingen voor de mens. En hebben we de vooraanstaande kunstenaars hebben we laten vervaardigen. Plastic boerenkool, plastic slaakrop, plastic suikerbiet. En die hele mikmak die zetten wij in de open lucht als waren het een moestuin. En dan krijgen we iedere week van de landbouwhogeschool te Wageningen een partij bladluizen toegezonden. En die bladluizen die zetten wij in het glit op de krop en de kool. En dan spedden wij daar wat overheen met wormen en modder en zo wat. En dat alles bij elkaar, dat ziet de verrekte macrobiotisch uit. Ja. Je lacht je toch te barsten. En dat zijn leuke dingen voor de mens. Ja. En sinds kort hebben we dan ook een oud vrouwtje in dienst genomen. Dat oude vrouwtje. Dat is ook prachtig. Dat zetten we dan op een balk met een knot wol en met breipen. En dan vragen de mensen. Boer, wat moet dat oude vrouwtje daar toch op die balk met die knot wol en die breipen? Dan zeggen we, oh dames en heren. Dat oude vrouwtje dat zit daar te balken breien. Ja, dat zijn leuke dingen voor de mensen. Ja. Nou, dan kunnen we nog een pils pakken, maar we hebben een oude kalverenstal verbouwd tot bar. En dan stijgt de stemming en dan drinken de mensen de vertering. En dan vragen ze mij, boer, zou je nou voor ons een eenvoudig boer een drinklied kunnen zingen? Nou, kon ik dat niet, maar ik heb dat volgende opgevangen. Ik heb mij gewend tot de heer J. Hoes. En voor een aanzienlijk bedrag heeft heer J. Hoes mij één drinklied afgestaan van de 66 die heeft klaarlingen voor het komend carnaval. Dan zal ik u dat eens laten horen, dames en heren. Dat is interessant. Normaal zing ik dat geheel alleen met begeleiding van de heer A. Capella. Maar vanavond heb ik mij verzekerd van de steun van deze knappe muzikanten achter mij die bereid zijn gevonden, ook voor een aanzienlijk bedrag, mij wat eenvoudige kapelmuziek te spelen. Heer, het moment is daar en heer Van Krevelt, u zou mij zeer verplichten als u mij een duidelijk teken kan geven wanneer ik kan meegaan rammen, zodat wij ongeveer tegelijkertijd aan het eind dan toch nog samen uit kunnen komen.
Ja, dat is hartstikke mooi. Wil u dan de heren uitnodigen, dan gaan we dat gezamenlijk opbouwen. Moet je horen, dan krijg je eerst een voorspel, dat gaat dan. Het voorspel bij de heer Hoes is altijd verrekt te lang, dat is daarom gedaan, is de plaat namelijk gauw ervoor. Ja, die Hoes is niet achterlijk. Dat kon een boer weten. Ja, achterklaar. Nou, daar gaan we dan. Het bier gaat van hier en van daar gaat het naar. We weten niet waar of daar het gaat. 1, 2. Het bier gaat van hier en van daar gaat het naar. Ach, het doet er niet toe als het maar gaat. Met de pul aan de lip en de duit in de knip. Van de baars en de beer en de pink. We hebben een haan en we hebben een kip. Dus daarom drink broedertje, daarom drink broedertje. Daarom drink broedertje, drink. 5, 6. Ja, als de mensen mee dat horen zingen, dan worden ze opgewonden en zo. Hei, raken ze. Ze raken hei als het ware. Haha. Van de muziek en zo wat, en dan willen ze tekeer gaan en te hossen en te dansen en zo wat meer. En dan vragen ze mij, boer, zou je voor ons een eenvoudig boerendans kunnen maken? Nou kon ik dat niet, maar ik heb dat volgende opgevonden. Ik heb mij gewend tot de heer Amo. Bekend herenboer. Ja. Die hebben erop gezocht in zijn boerenplaats te lachen, en ik kom er het hek door en hij zegt, hey, wat zie je? Dag heer Amo, zeg ik, hier ziet u een eenvoudige boer die zou graag van u als dansmeester wat passen willen leren. Nou, dat kon en we zijn daar keihard tegenaan gegaan en oeh, wacht dat zo mooi. Heren van de muziek, ben u daar nog? Moet u horen, ik zou graag de dames en heren de passen van heer Mol tonen met datzelfde stuk muziek. Zou we dat nog 1 keer kunnen krijgen? Voor hetzelfde bedrag als het kan. De passen van heer Mol, dan maar zeggen de boeren goren, grafie. Ja, nou is het zo, dames en heren, heeft heer Mol heet mij verzekerd. Het geeft geweldig boerenstemming als het publiek daar dan bij in de handen klapt. Nou, voor mij hoeft dat niet, maar wie daar vanavond behoeft, dat wil graag een rustig gang. Maar wel in de maat, gadverdakken. Ja, lacht je te barsten. Dan krijgen we 2 maal het voorspel. Eerste maal A-mo, tweede maal B-mo. Ja. Het bier gaat maar hier en van daar gaat het naar. We weten niet waarop dat het gaat. 3 maal. Het bier gaat maar hier en van daar gaat het naar. Ach, het doet er niet toe als het maar gaat. Solo met de pul aan de lip en de duit in de knip. Van de vaars en de beer en de pink, ach, verdemme, nou ben ik uit de maat. Oh nee, we hebben een haar in de haak. Dus daarom drink broedertje, daarom drink broedertje, daarom drink broedertje. Ha, ha, ik laat me te barsten. Ja, want sommige dames en heren klappen niet mee. Ben ik prachtig, want ik zou het zelf ook verdommen. Maar dan moet ik nog vertellen dat wij sinds kort ook een boerenshop hebben ingericht. Een boertiek. En daar verkopen wij alles wat we normaal weg zouden flikkeren. Ja, bijvoorbeeld een vermond volgescheten varkenshok. Verkopen wij als artistiek boerenhoekkast oud Hinderloop. Verroeste melkemmers als oud Saksische tijdschriftenbak. En gedroogde koeienflats als souvenir pittores ook te gebruiken als placemat. En die zeilen als spekpannenkoeken de deur uit. En dat zijn leuke dingen voor de mens.
En dat was het mooiste van alles. De mensen wat op het gemak raken, zich een beetje sanang gaan voelen. Sanang, zoals de boer in Indonesië zegt. Boer Kroepo. Ja, dat is een klein aardigheidje, mijnerzijds. Ja. Ik vind het zelf ook nogal geslaagd. Ja. Boer Kroepo. Dat is leuk gevonden. Boer Kroepo, ja. Ja, dat is leuk gevonden. Maar u begrijpt wat ik zeggen wil, dames en heren. De mensen raken op het gemak en dan nemen ze mij vaak mee naar een donkere plek en spreken mij toe op wat vertrouwelijk stiekem toon. En dan zeggen ze, boer, boer, zou we misschien een bevruchting kunnen meemaken? Verdomd, als die waar is. Ja. Maar dat zijn problemen, vrienden, want we hebben al sinds jaren daar de kunstmatige inseminatie. Daar is geen zak aan. Ah, nee. Ah, nee. Maar daar hebben we het volgende op gewonnen. We hebben een zeer oude stier op de kop kunnen tikken. Otwello. Zeer oude stier Otwello. Ja, in vroege dagen was Otwello berucht. Oh, breek me de bek niet los. Otwello was zo verrekte potent, die haalde zelfs de oude koeien naar de sloot. Ja, verdomd als die waren. Ja, Otwello, ja, dat waren gouden dagen voor het beest. Maar nu is het beest bedaard en bejaard, een rustige oude stier geworden. Een oude sukkel, laat maar zeggen, en die kan voor de bevruchting niet vaker in het geweer komen dan hoogstens 2 maal in de 14 dagen. En daar komen we niet meer toe in het hoogseizoen. We hebben daar het volgende op gewonnen. Als het publiek zich heeft verzameld voor het gebeuren, laat maar zeggen dan. En het moet plaatsvinden, dan halen we een koe op. De Klazina 13. En we halen Otwello op. Ja. Wacht nou even. Het komt zo. Ja. Goed, dan leiden wij Klazina voor Otwello. En als Otwello zonder meer niet in het geweer te brengen is, dan nemen wij een veekoek, een versnapering voor Otwello, en die leggen wij in de nek van de Klazina 13. Ja, en dan wil Otwello wel reizen. Voor het koekhappen. Ja, je lacht je te bestie. Ja, dat zijn leuke dingen voor de mensen. En dan vragen de mensen mij ook wel van boeren, hoe is het toch mogelijk dat we dat boerendialect zo precies te pakken hebben gekregen. En dan weten de mensen niet dat wij dat leren in het Nederlands cabaret. Ja, want die mensen van het Nederlands cabaret zijn niet achterlijk. Die weten verdomd goed dat zo'n beetje boers praten. Dat zijn leuke dingen voor de mensen. Ja, hey. Ja, hey. Ja, hey. Ja, hey. Ja. Thank you.
En dan gaan we weer weg door de stad en het land. Op zoek naar onszelf, naar die hand voor je hand. Naar dat land waar je thuis is, die stad waar je huis is. Door de stad en het land, voor die hand voor je hand. Ja, dan gaan we weer weg door de stad en het land. Op zoek naar de steun van het vaste verband. Om niet langer te drijven, naar die plek om te blijven. Door de stad en het land, voor die hand voor je hand. En u gaat waar u wil en u doet wat u wil. En het hoe en waarom, dat maakt wel verschil. Maar ieder zijn richting, dat lijkt mij het best. En ik ga weer op weg in mijn richting Noordwest. Met een handje vol leven, met mijn liefde en mijn lijf. En de dood op mijn hielen, zolang ik hier blijf. Wel thuis, wel trusten en voor de rest. Misschien wel tot straks onderweg naar Noordwest. Richting Noordwest met de vrolijkste franje. En richting Noordwest met het grootste plezier. Met die bruisende onzin van schuim en champagne. Glitterendste, schitterendste zilveren papier. Richting Noordwest met bloeiende bloemen. Richting Noordwest haal het geld van de bank. Richting Noordwest, want wat kan het verdomme. Richting Noordwest met het gas op de plaat. Richting Noordwest met de vrolijkste franje. En richting Noordwest met het kleurigste licht. Met het vlammendste rood en het warmste oranje. Noordwest met de zon en de wind in het gezicht. Richting Noordwest met rinkelende bellen. Richting Noordwest met de vlammende pan. En ik zal het u ten slotte nog sterker vertellen. Richting Noordwest. Zo hard als ik kan. Bam! Thank you.